De Zeelse muziekschool is verhuisd naar het Swingcollege. Daarom geven ze een optreden in de aula. Wij willen wel zo'n optreden bijwonen. Wij zijn op dit moment staan we hier in het Swingcollege, omdat we starten met een live band die vandaag onze opening wordt om in het Swingcollege plaats te gaan nemen. Wij zaten daarvoor in de Hoekzak en daar hebben we heel lange tijd muziekles gegeven. Dat kan helaas niet meer doorgaan, dus we waren op zoek, of we moesten op zoek naar een nieuwe locatie. En dat is dus het Swingcollege geworden. En waarom nou precies eigenlijk het Swingcollege? Nou, we hebben heel veel verschillende locaties bezocht in Oostburg en het is niet makkelijk, omdat je met muziek produceer je ook geluid. En dus je kan niet zomaar ergens gaan zitten. Plus, we wilden ook voor de hele gemeente Sluis, voor Oostburg, kijken van waar is het ook mooi om aansluiting te vinden. Nou, hier zijn heel veel jongvolwassenen. Ook onze doelgroep, heel veel van de kinderen, van de leerlingen, die zitten ook bij ons. Dus ja, je kan niet beter hebben dan in het Swingcollege. En waarom moesten jullie bij de andere locatie weg? Omdat de Hoekzak een andere bestemming krijgt. En dat was in het begin nog niet echt duidelijk wat dat zou worden. Op dit moment weet ik dat er een school of een paar scholen in gehuisvest gaan worden. Ook weer met een soort van pauze. Totdat er echt weer andere bewoners inkomen. Ik weet het op dit moment ook niet echt. Het is in ieder geval een gemeentelijke beslissing. En vandaar dat wij dus op zoek gingen naar zijn gegaan naar een andere locatie. En wat vond u er vandaag van? Ik vond het hartstikke gezellig. Het was natuurlijk lekker druk, dat wel. Ik moet zeggen, ze deden natuurlijk, ze zaten allemaal keurig netjes op hun stoel. Nee, maar volgens mij vond ze het leuk. En hoe vinden jullie dat jullie nu in het zwem mogen komen? Hartstikke leuk natuurlijk, dicht bij de leerlingen. Voor de leerlingen ook prettig, kunnen ze toch op school blijven. En dan kunnen ze gelijk door naar zangles of naar andere lessen die ze dan willen volgen. Dus dat is leuk, super. Ga je dat vaker doen van die optredetjes nu? Ik hoop het. Nee, het is wel gezellig. Ik denk dat misschien best wel de behoefte ook aan is. Want hoe meer leerlingen natuurlijk dit weten, misschien willen ze ook wel gaan optreden. En als je dit natuurlijk wat vaker kan plannen, is het wel leuk als er ook nog meer leerlingen zouden meedoen. Vind ik wel, ja. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. En wat vond u er vandaag van? Ik vond het vandaag heel erg leuk. Ik vond het heel erg leuk ten eerste om hier te zijn. Maar het is ook zo, als wij zoiets doen met de docenten van de muziekschool, staan wij onszelf eigenlijk gigantisch te amuseren. En ik denk dat dat er ook al van afstraalt. Dus dat is ook een reden waarom ik het heel erg leuk vind om dit te doen. En reageerde het publiek ook goed? Ja, maar had wat mij betreft iets heftiger gemogen. En kunnen nu al deze kinderen zich ook aanmelden voor de muziekschool?
Ja, natuurlijk. Iedereen kan zich aanmelden. We hebben ook flyers liggen, dus ze kunnen ook gewoon bij de administratie voor informatie vragen. Of natuurlijk gewoon bij de muziekschool. Ja, en we hebben eigenlijk allerlei lesvormen die aangeboden worden. Tenminste, we hebben nu 8 lessen voor €80. Maar ze kunnen ook vioollessen of trompet of saxofoon of zang. Dus alles is mogelijk. Ja. De leerlingen hebben genoten van deze spetterende show. De band ook en wij natuurlijk ook.